Ja, die bloemkes lopen wel hier, maar alleen die geel zwerter, die wil geen hond hebben. Half Nimwegen loopt nou met zo'n padje klasse, jongens en meisjes. Maar het is wel de bedoeling dat we elkaar groeten. Net als motorrijders, even de hand opsteken, hè. Welkom bij aflevering 29 van... Wat hebben ze erop geklad, zeg? Van het begin tot de strijd. Brook, ik hoop dat je even gauw op je werk bent, hè. Sterkte en beterschap. Zo, dat is even lekker. Ik had 6-0 voorspeld, maar de helft is ook goed, hoor. 3-0. Wel een mooie actie voor Brookus. Die shirt, dat schept echt een band tussen spelers en publiek. Hebben we gezongen in ons vak weer. Het leek de Voice of Holland wel, man. Alleen die stoelen draaien niet. Die groene veld, wat was die goed, zeg? En dan noem ik ook de rest, wat ze deden allemaal goed in bed. Om een mooi putje van te maken. Ik zag toch momenten en lijnen die mijn broer Pepijn Lindel, die in het elftal had gebracht. Jonge Utrecht, die staan onderaan, maar dat wil in de Jupiler League niks zeggen. Die trainer is een zoon van Tom Pronk, die oude speler van Ajax. We zullen het maandag zien. We willen open kaart in de Galgenwijl. Dat is mooi. Ik voorspel 0-4, maar lukt het maar ook weer voor de helft doen. 0-2 is ook goed. Ik heb tegenwoordig een knappe buurvrouw en die is vrij gezellig. Mijn wief was een weekendje weg met de vriendinnen. Belde die buurvrouw zaterdagavond aan en vroeg hem in. Ik heb toch zin om te gaan drinken en dansen en mijn arm biedt je vrij. Heb jij vanavond wat te doen? Ik zei nee, ik heb vanavond wat tijd. Zeg ze tegen Mien, zou jij op de hond willen passen? Baba.